gelukkig. En door jou is mijn leven nu niet meer zo groot. Dankzij jou, lief klein boontje, ben ik Moesjik, zijn zoontje. En als ik deze winkel ooit erf, nou dan weet ik, dat dank ik aan jou. Ach, wat maakt die bloed aan moeder nou eruit van de afgelopen tijd? En dan ben ik wat vaker duizelig, of heb ik hoofdpijn? Het was allemaal vaak makker. Maar ik heb honger. Ik ga even naar de supermarkt. Ik geef hem een broodje aan. Ik ben zo terug. Nee, daar gaan we weer. Tweetje, geef me nou toch nog even wat tijd om te herstellen. Hè? En daarna gaan we gewoon weer van links en rechts en links. Pardon? Wat zei je? Voor. Je praat. Je opende je bek, je dinges en je zei... Voor me klaar. Voor me nu. Maar ik heb gewoon niet meer zoveel over. Ik moet iets hebben. Misschien kan ik hier nog iets uitpressen. Ik stel van over. Meer. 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 Ik heb niet meer. Wat wil je dat ik doe? Mijn polsen doorsnijden of zo? Als ik nou gewoon eens naar de slager ga, ik hou een kilo gehakt voor je. Ik wil bloed. Het twee keer, ik doe niet zo smit. Vers. Bloed. Dat wil ik helemaal niet horen. Voor me. Moet het van een mens zijn? Voor me. En dan ook nog van mij. Voor me. Waar moet het halen dan? Voor me symbool. Voor me helemaal. Kom op me. Hard, you're
niemand die het verdient om tot plantengroen vermaakt te worden. Tuurlijk wel. Achterlijk uit! Jezus!